Het is dinsdag 24 september, de dag dat een planetoïde verneemt is naar directeur Warmenhoven van het planetarium in Venture. Dat deze tweet ontwikkelen is en pas in 2018 op smaak is en dat deze tweet net verstuurd wordt. Ja, goeien en welkom bij Bient, het dijstige televisieprogramma dat jou bijpraat over alles wat in Friesland speelt. En we beginnen voor het dadelijk met een taboe. Want 8 of 9 keer thuis de computer ontwaan om porno te zien. Of zo vaak om seks denken dat je relatie de stikken van rint. Als seks je leven beheerst en je kind net oors aan dat denken, dan is er sprake van een seksverslaving. En heel dit meer Frieske man komen tot die conclusie en ziek je help. En die help vinden ze bij seksoloog Peter van Druun van de GGZ. Welkom Van Druun. Dankjewel. Er komen dus heel iets meer man bij jou. Ja. Maar er moet een punt west hebben dat Jim bij de GGZ ziet en dat er weer een oormelding kan dat je toch nou moeten we hier wat mee doen, nou moeten we iets ontwikkelen. Weet je dat punt nog? Ja, dat weet ik nog wel. Dat was ongeveer 2 jaar geleden. Ik deed dit samen met een collega, dat vind ik wel belangrijk. Irma van Stijn van bureau Maasing en van Stijn deed ik dit werk. Wij zaten regelmatig met elkaar te overleggen. En op een gegeven moment kregen we wachtlijsten. Ik had per dag 8 mensen of zo met eigenlijk hetzelfde probleem. En zij ook zo. En toen zaten we op een gegeven moment koffie te drinken met elkaar. En we dachten van, nou hier moeten we echt wat mee gaan doen. Dit moeten we anders gaan aanpakken, want anders krijgen we hele lange wachtlijsten. We kunnen mensen niet goed helpen en dat willen we graag. Laten we wat anders gaan doen. Laten we eens gaan kijken of we een groep kunnen opzetten. Ja, een groep mensen die bij elkaar komt en dan hoe de probleem vertelt. Laten we eerst die probleem maar eens eventjes op tafel hebben. Want ik zou krijg 8 nog een keer thuis porno zien. Dat vind ik een soort. Maar ja, wanneer heb je bijvoorbeeld een seksverslaving? Als het veel meer is dan je wil. Als je wel minder wil, maar het lukt niet meer. Je wordt er telkens weer naar teruggegrepen. Dan kun je gaan spreken van een seksverslaving. En bij sommige mannen is dat als het 2 keer per week. Ik ben ze wel tegengekomen die 2 keer per week. En die dat zo ontzettend lastig vinden. En die proberen te minderen en het lukt ze niet. En 2 keer per week wat dan? Naar porno kijken. Maar is het dan vooral het zin of is het echt nee, het verschilt. Of maar een eigen vrouw? Sommige mannen gaan ook naar een prostituee toe. Wat ze eigenlijk niet willen, maar wat ze toch doen. En daar hebben ze weer spijt van. En dan gaan ze 2 weken later gaan ze weer. Het belangrijkste is, de seks is niet leuk meer. En meestal is het ook zo, de seks met hun eigen vrouw is ook helemaal niet leuk meer. Ze moeten telkens meer opzoeken. Of het nou via prostituees is of via porno. Ze moeten eigenlijk telkens meer een kick hebben. En het is helemaal niet meer leuk. Het wordt hoe langer hoe minder leuk. En dat hebben ze wel in de gaten, maar toch... En dat weten ze. En dat hebben ze erg goed in de gaten op een gegeven moment. Maar het lukt ze niet om ermee te stoppen. Ja, kun je maar uitleggen waar dat zit bij die mensen die nog Holland, dat net loslitten werk je? Ja, het gaat er heel langzaam in. Je zou kunnen zeggen, ze zijn porno gaan gebruiken of seks met een prostituee om een rot gevoel bij hunzelf op te lossen. Nou, dan hoef je er even niet aan te denken. Want seks geeft natuurlijk een enorme kick. Dan hoef je even niet aan dat rotgevoel te denken. Maar goed, dat rotgevoel komt later weer terug. En dan wordt het een nog groter rotgevoel. En dat versterkt zich telkens. En zo raken ze er telkens meer in gevangen. Het is hun enige manier om dat probleem op te lossen. Een rotgevoel bij hunzelf of onzekerheid bij hunzelf op te lossen. Maar dat lost natuurlijk niet op, want de problemen worden alleen maar groter. Ze worden alleen maar onzekerder. Dus ze krijgen ook hoe langer hoe meer behoefte om dat probleem op te lossen. Door nog meer porno te gaan, ja. nog vaker. En nou steeds al een peker en ik ook. Het gaat om man. Maar binnen de vrouwen die dat hebben? Ja, die zijn er wel degelijk. Weliswaar volgens alle cijfers minder dan mannen. Maar er zijn wel degelijk vrouwen die ook verslaafd zijn aan seks, aan porno. Maar het is wel minder dan mannen. En ik denk ook, voor vrouwen is het taboe nog veel groter om naar de huisarts toe te stappen en te zeggen van, hé, moet je horen, ik ben verslaafd aan porno. Dat is voor vrouwen een nog veel grotere stap dan het voor mannen is. Maar dan is er dus een punt bij jou en bij je collega dat je hem denkt, ja, dit kan net meer, dit is te volle. Ja. Wanneer is het dan te volle? Bij hoeveel bellen zie je in de week?
Van een huisarts, want het gaat vaak via de huisarts. Hè? Ja, het gaat altijd via de huisarts. Nou, op een gegeven moment toen wij gingen merken van... nou, we kunnen mensen nou niet meer zo helpen. Ze moeten echt 3-4 maanden wachten. Toen gingen wij denken van... nou, nu moeten we echt wat anders gaan ontwikkelen. Maar kun je jou een inschatting maken van om hoeveel man dat gaat? Nee, dat durf ik niet. Nee, want hoeveel... Ja. Want we zien nog maar een tipje van de ijsberg. Het is nog maar heel weinig. En eigenlijk alle mannen die wij zien... denk ik, als ik 2 keer met ze gepraat heb... denk ik van, goh, was maar 2 jaar eerder gekomen. Waarom? Omdat het helemaal uit de klauwen is gelopen. Mensen raken hun relatie kwijt. Mensen raken hun werk vaak kwijt. Want ze zitten tot 2-3 uur 's nachts achter die computer. Ja, en dan ben je de volgende ochtend natuurlijk niet fris om weer op je werk te verschijnen. Ze krijgen problemen op hun werk. Het loopt helemaal spaak op heel veel terreinen. En ze gaan zich hoe langer hoe rotter voelen. En op een gegeven moment trekken ze dan eindelijk de stoute schoenen aan om naar de huisarts te gaan, om een verwijzing te halen. Is het eigenlijk al veel te ver heen. Ja. En het is een taboe. Hè, want dat blijkt dus al. Het is een van de laatste taboes, denk ik, qua verslavingen. Ja, dat denk ik wel. Ja. Het wie voor u is heel dreig om daar een persoonlijk verhaal bij te vinden. Het is slagen. We hebben een cliënt voen. Is behandelen. Het heel zwier. 30 jaar lang het hij verslingerd west om seks. Het begon met pornoboekjes en eindigde met porno via de computer. En Miranda Werkman zocht hem op. Ik heb tot 3 keer aan toe, en dat was ook eigenlijk net voordat ik met die groepstherapie begon. Tot 3 keer aan toe heb ik echt wel een uur of 4 achter elkaar, zeg maar, ook zo gezeten. En toen had ik zoiets van, hey, dit is niet normaal meer. Dit vraagt echt om professionele hulp. Dus je is 4 uur lang achter elkaar te zien. Ja. Vaders kleer komen koerst. Precies. Omdat dan al zo volle porno's jongen is dat hij een holle de vol mee is en dat hij net meer rekt? Ja, daar komt het wel op neer inderdaad. 30 jaar lang beheerst dwangmatig pornozien en masturberen zijn lippen. Niet zozeer dat mijn werk eronder leed, maar gewoon meer mijn eigen geweten, mijn eigen gevoel. Als ik zeg maar te vaak in een korte tijd pornografische lecturen had gezien en ook daarbij gemasturbeerd had, dan voelde ik me gewoon rottig, onwaardig. Onzeker ook. En in die zin ging ik niet lekker door het leven. Ik zat niet goed in mijn vel. Zo'n 3 maanden had er nou een serieuze relatie. Zijn vriendinnen wit dat er in therapie zitten had. Toch bloot het alle dagen weer een gevucht. Een aantal keren per week komt het toch door mijn hoofd van porno kijken. Maar ja, dat doe ik natuurlijk niet, want ik heb er lichamelijk gezien geen behoefte aan. Maar dan merk ik gewoon van, het zit zo diep ingesleten, want ik heb het dus eigenlijk 30 jaar gedaan. Dat is niet zomaar weg. En ook niet na die die groepstherapie van vorig jaar. Dat is niet zomaar weg. Maar komt die prikkel dan ook vanuit de maatschappij die toch... Ja, eigenlijk wel. Ik bedoel, ik heb wel gemerkt dat als ik een week of een aantal weken niet gemasturbeerd had en geen porno had gekeken, dan kunnen beelden die de media laat zien op televisie of zelfs billboards, die kunnen behoorlijk prikkelend zijn. Ja, dit is een verhaal, een indrukwekkend verhaal. En dapper dat hij het vertellen wil. Kun je uitlezen waarom deze man net in... Ja, maar zijn gezicht in beeld wil en zien sterren vervangen. Ja, het is eigenlijk net een logische vraag, maar... Ik heb het er van tevoren uitgebreid met hem over gehad. Hij wou eigenlijk wel zo in beeld, want hij zei van... als ik helemaal anoniem in beeld kom, dan lijkt het wel of ik een misdadiger ben. En dat ben ik niet. En dat is hij ook absoluut niet. Aan de andere kant, Friesland is natuurlijk een kleine gemeenschap. En ik wilde niet dat hij op straat nagewezen zou worden van... dat is die man van die pornoverslaving. Dat moet je niet willen, want het blijft toch een heel lastig taboe onderwerp. En ik vind het heel moedig dat hij het zo heeft gedaan. Het is ontzettend belangrijk dat er meer aandacht aan wordt besteed. Ja. Dan wil ik even maar dit voorbeeld in de hoorn naar jouw... hulp die ik jou maar die groepsessies en dergelijke. Hoe heb je deze man, 30 jaar, seksverslaving, dwangmatig, masturberen, er weer bij krijgen? Kun je nog één moment herinneren dat hij er weer bij kan? Kun je dat dat kan ik me nog herinneren. Ja, dat kan me nog herinneren.
Wat we in die groep doen, het gaat in die groep eigenlijk nooit over seks. We praten eigenlijk helemaal niet over seks. Want pornoverslaving gaat ook helemaal niet zo over seks. Het gaat, dat zegt hij ook. Hij zei geloof ik zat niet lekker in mijn vel. Nou, dat was ook inderdaad zo. En dat geldt voor alle mannen. Ze zitten niet lekker in hun vel. Ze zijn hartstikke onzeker. En op de een of andere manier hebben ze porno. Is porno een soort van hoe kwam je bij dat moment? Hè? Want dat vind ik interessant. Wanneer komt er bij Sam 130 hier het punt... Ja, nou kan ik het erheen en nou kan ik ermee omgaan. Weet je dat nog? Doordat hij bezig ging, doordat we in die groep bezig gingen met van wat voor dingen kun jij nou doen waar je wel zelfverzekerd door gaat voelen, waar je prettiger bij gaat voelen. En dat is geen porno. Wat voor kleine dingetjes, want het gaat vaak om hele kleine dingetjes in eerste instantie, kun jij doen zodat je aan het eind van de dag, 's avonds tegen jezelf kan zeggen van hé, ik heb misschien wel een moeilijke dag gehad, maar dit heb ik wel gedaan. Daar ben ik tevreden over. Dat je tevreden over jezelf kan zijn. Dat hij weer dingen ging oppakken, dat hij weer mensen ging ontmoeten, dat hij weer taken die hij zichzelf ten doel had gesteld ging doen. En zo geldt het eigenlijk voor alle mannen. Want op een gegeven moment versloert alles. Ze komen nergens meer toe. Relaties gaan naar de knoppen. En ze gaan langer dat wil ik nog vragen. Dit is natuurlijk een verslaving, heel anders als misschien drank en drugs. Hier zit ik nog vaak een vrouw bij, een relatie. Ja. En ja, als je een relatie hebt, seks is er. Ja. Dat kan je wel ophouden, maar die man die kan toch net eeuwig ophouden, maar vrijen, denk ik. Nee, maar op een gegeven moment, wat je vaak hoort, is dat de gewone seks met een partner, die heel prettig kan zijn, die wordt helemaal niet meer zo prettig. Want ze zijn op zoek naar de kicks. En de kicks moeten hoe langer hoe groter en heftiger worden. En het gewone vrijen met een partner, ja, dat is helemaal geen kick meer. Dus daar gaat de lol ook vanaf. Praat je al wel eens met die vrouwen? Wat? Praat je al met die vrouwen? Ja, die worden er ook, waar mogelijk worden ze er ook bij betrokken. Wat zei ze dan? Ja, ze voelen zich vreselijk tekort gedaan. En het voelt alsof de partner vreemd gaat. Want hij zit achter de computer met andere vrouwen te geilen, zou je kunnen zeggen. En dat vinden ze natuurlijk vreselijk. Maar zeg je dat ze bij elkaar bluwen? Of kan dat er even sterker van worden? Het kan er sterker van worden. Het kan er uiteindelijk sterker van worden als het ze lukt om het op te lossen en meer met elkaar in gesprek te komen. Ja. En dat gebeurt heel regelmatig. En soms houdt de relatie geen stand. Ja, dat is natuurlijk erg. En dan stopt het. Maar dat kan ook wel degelijk. jou zit er maar als man. Jou hebben je gevoelens niet meer kon. Kun je daar maar omgaan met alle verhalen die je daar krijgt? Kun je dat ook losje van je eigen privéleven? Ja, enkele keer is het moeilijk. Kun je van Nou, als ik een hele dag alleen maar met mensen zit te praten over porno, dan heb ik mijn portie porno wel gehad, dan heb ik een portie seks wel gehad, dan is de lol er wel eventjes, dan moet ik eerst even wat anders gaan doen. Ja. Het mooie is natuurlijk, wat ik net ook zei van zo'n groep, het gaat, als je wat langer met elkaar in gesprek bent, gaat het helemaal niet meer zo over seks, nee. Want dat is helemaal niet zo het belangrijke. Het gaat erom dat ze weer leren dingen te doen waar ze echt gelukkig van worden. En hoe viel dat dan voor jou? Als ze er van al komen naar 30 hier, is dat dan? Wat is dat dan voor jou? Deze meneer op die video, toen het langzamerhand beter ging en dan zag je hem stralend binnenkomen. Ja, dat is geweldig. Dan kan mijn dag niet meer kapot. Dat is, daar doe ik het werk voor. Oké, mooi. Dat is mooi. Ja. Nou, tegen dank voor je verhaal. En laten we hopen dat die man die dat dan zeggen, of de vrouw die dat in de gaten hebben van een man, dat ze bij jou komen en dat ze zo snel mogelijk hulp zoeken en niet 20 jaar wachten of 30 jaar wachten zoals hij heeft gedaan. Okay. Dat is jammer. Mooi, tegen dank. Oké, dank u wel. Ja, we zullen het even over heel wat oors hebben. Over de derby tussen SC Heerenveen en SC Cambuur. Het maakt een heel soort emoties los. Wat te denken bijvoorbeeld van je hoort het nijs. Cambuur supporters die met fluitjes het Fries volkslied saboteren willen. Nou, in Bient laten we alle dagen zien wat clubleefde is en hoe het er echt uitzien kan. Juster de man achter de mascotte van Cambuur, nou de mascotte van SC Heerenveen. Ik was de boel, ja. Maar ik stil wezen voor dit. Dat mag ik zelf weten. Nee, wij net, maar als jij was stil bent voor dit, dan passen wij eens aan.
Zo doen we het hier altijd. Snooit de middag onder sop bij de familie Pasveer in Oorhaske. Ik zei ze staat, de ene met maar de halve en de andere maar de ham. Maar bloemen maar beide verder naar begroen. En waar maakt dat weer oprollen? Hier overleden. De jongen van Studio Sport. Eerst wel eens eventjes dat denkt van nou ik zet de kop even aan en dan maak ik er maar eventjes zoals... Nee, dat doet hij maar niet een keer. Hè? Het er niet een keer dienen. Wat zijn die vrouwen? Hé, wat nou een keer? Nou, daar ben ik klaar voor. Zo'n Hendrik is de mascotte van SC Heerenveen. Mooi werk, maar de laatste tijd is het wat minder. Dus mem is ernstig ziek. De kwam niet heen en dat is net altijd dat ik zei, ja, ik ken het best wel moeilijk mee. Maar ik ken dat nota redelijk handig, ze is heel flink. En zij vindt het niet slim. Nee, dus zij vindt het prachtig wat ik doe. Tot straks. Ik vind Freddie Mercury als artiest zijnde, als entertainer, vind ik dat een van de grootste met beweging en moves en alles wat hij doet. Ik heb hem nou juist op Duitsland jongen en ik denk bij mezelf, nou, rent er maar een vlaggenroem op het podium. Maar ik denk, ja, dat is misschien ook weer eens wat voor hero. Dan zijn we maar een Friese vlag even door het veld springen. En te jaren met Camigo van Cambuur snel in het veld opkomen. Hoe liep het dat? Ik weet net dat Oero goed leidt. Dus er zijn natuurlijk wel groeperingen die op gespannen voet leven, maar zulke dingen, denk ik. Dus dat weet ik net. Ik weet net als Heerenveen daar dan achter staan zoeken. Ik heb wel eens een prijsuitreiking gehoord, maar dat was belaagd door een beetje uit de omtrek, zeg maar, supporters van Grace, die hebben een keer bekoegeld en zo, of wie is het wel. Maar er zijn dan van die mansjes van hier, dat is 50, 16. En dan zet hij aan die pak te schudden en zo. Maar ja, ik kan het om je heen slaan. Dus dat moest hij dan beheersen. Maar heeft er geen probleem mee? Mensen die eigenlijk een beetje raar vinden. Dat zal nog zo zijn misschien. Elke keer zijn gebrek. Ik heb breder erg, ik vind het wel best. Dan kun je er net mee zitten. Ik kan er net mee zitten. Nee, ik vind het wat nota wel leuk. Het is wel een verrijking van mijn leven best dit. Ik heb het nooit denken kent en ja, ik vind het geweldig dat ik dit wel mooi. Ik gun Cambuur het beste, maar wij moeten die 3 punten wel thuis horen. Einde van de show. Ja, prachtig. Wil je nou bij die wedstrijd van Snij wezen en dan Hero Action op het veld? Zoek dan op onze Facebook-site en win kaartjes voor de derby. Ja, in deze eerste weken van Bient introduceren wij nieuwe gezichten die geregeld is even ons komen in de studio. En Joet is dat internetondernemer Skelte Meijsma. Ja, Skelte Meijsma. Ik geloof dat het weer play hard, work hard of zoiets. Work hard, play hard. Maar dat is die motto. Ja. Kijk uit het Chinon knallen. Even een rappe introductie. Hè, want 33 jaar marketingbedrijf in Grains. Internet expert. Sontje hier uit. Toen hier zijn eigen eerste bedrijf in internet. Dus nou, we hebben hier een van de goeroes, de pioniers van het internet. Sontje webconcepten en 34 winkels. Daarvoor stoot door Heywood. Oer de winkels, webconcepten. Maar vooral... Wat steekt hij het meest als het toch een Friese stad riest en bij de winkelstraat erbij komt? Nou, met name de ontwikkeling in de winkels. Hè. Dus dat Jos dat de protte leegstaan is. Waarvan ik denk van ja, dat mat net nodig was en wat matten we eraan doen. En ik krijg regelmatig zelf het verwijt van...
Doe is degene die dat docht. Want ja, door heeft 34 webwinkels en die zet u in pa en die ontnemen uw omzet. Van de ene kant leuk dat ik wel, want de Jos wil dat via het internet bestellen natuurlijk enorm aanneemt. Van de andere kant heb je iets van, als je op een slimme manier onderneemt, is het hier dan best wel mogelijkheden. En volgens mij moet je naar de combinatie van een fysieke winkel en online broeken. Nou, we willen graag even zien hoe de mensen werken, als ze hier komen en waarom ze uit mogen hebben. Skelte Maansma heeft dus een marketingsbedrijf in Grains. Een heel soort mensen die daarvoor werken en hij het zelf eventjes een film kan maken. Zie maar even mooi. Welkom, kom verder. Welkom bij De Beste Koffie, een van mijn bedrijf, een internetmarketingbedrijf en ik lees je het even het pand en het kantoortje en werkwerkje. Dit is uw flexruimte. Hier zitten mensen die teksten schrijven voor internetwebsites. Hier hebben we uw balkon, daar zitten we regelmatig bij picknicken en brainstorms. Dit zijn de verste werkplekken van de mensen. Hier zitten altijd mensen met laptops zodat ze flexibel kunnen werken. We hebben hier de keuken. Wat voor u belangrijk is superfoods. Een van de belangrijke dingen is dat we altijd lekker eten in combinatie met chiazaad. En natuurlijk bij De Beste Koffie jet ik de beste koffie. Dit is mijn kantoor. Hier zit ik eigenlijk altijd, dus dit is de plakwerk werkje. Hier, zoals je hem kan zien, is het plak waar ik lekker met mijn klanten of mijn gasten kan zitten. Dit is mijn werkomgeving en nou, ik hoop dat je hem een beetje ideeën hebt. Echt een ondernemer, hè? Hoe vaak heeft er wel net die merknaam neemt? Nou, jouw keer, hè? Ja, mediatraining. En direct nog voor jou uitknipt, hè? Uit het film. Ja, dat is aardig slagen. Ja, hey, mooi dat is in elk geval dat ik even Shinlitten heb. Dan hebben we een idee van wat het is. Maar ja, ik vind het wel interessant om uit te praten. Dus oer die ontjouwing, want er is een rapport bij die. Ja. De leegstand in de winkelcentra. We weten het van Dokkum, Haans, Jereveen, komen ze op een keepioen. Ja. Dat is restig. Het is, maar wat stekt hij nou? Wat droot hij nou als ondernemer om daar wat te dwan? Nou, ik denk ze nemen het crisis. Nou, daar heeft denk ik iedereen wel les van. Ik merk dat ik in de webwinkels, maar ik eerlijk zeggen, ondanks dat het in grote lijnen wel stijgende lijn is het toch wel dat mensen meer moeite hebben met keepje dan dat ze hingen. Dus dat zal ik in de winkelstritten niks aan wezen. Van de andere kant, leest het rapport en de Sjost gigantische verlies, 40% waarom. Dit hier qua vierkante meters winkel. Nou, dat vind ik gigantisch. Van de andere kant heb ik zoiets van, ja, we moeten eigenlijk wel zien dat we dat in stand horen. Want ja, het is een gigantisch mooi iets wat we hebben. Alleen volgens mij maken we het op een iets andere manier dan dat we het op een traditionele huidige manier doen. Want daar wordt wel meer naar een plak, weet je, dat keepje in de fysiek. En wat doet dan zo'n internetwinkel erbij? Nou, een internetwinkel kan versterkend werken, maar dat is eigenlijk heel logisch. Maar wat Jost is, dat is een protelesthaas van de grote clubs zoals bol.com en Zalando, die eigenlijk in het gros gaan zitten, dus dat is logisch. Dus ik denk dat er steeds meer ruimte komt voor specialisme, niche en zulke dingen. Maar het onderscheidende vermogen is natuurlijk de meest zelf. Dus de ondernemer zelf van de winkel, degene die het gezellig maakt, die het leuk maakt, die het artikel interessant genoeg maakt dat je denkt van, hé, daar keep je het. En volgens mij moet er zulke dingen volle meer uitnut worden, want een Zalando is maar een website, zit geen gezicht achter. Ja. Hoe geven we dat nou de komende weekend wel? Want er komt er weer om en dan heeft er wat meer ruimte om dit deel te zetten. Ja. Wat is die verhaal voor de shogger en voor die ondernemer? Nou, ik denk dat voornamelijk het gebrek aan kennis op het gebied van internet een belangrijk punt is. Waarvan ik dan denk van, goh, hoe gaan we beter met social media om? Dus met Facebook, hoe gaan we beter met Google om? Hoe zorg je er nou voor dat we meer stimuleren dat mensen feeling en een gevoel en een gezicht krijgen bij een bedrijf? En hoe zorg je dan dat er echt daadwerkelijke verkopen uit voortkomen? Okay. Deal. Ik zeg naar jou weer waarom. Goed zo. Want er heeft een heel soort mooie tips over Google en hoe mensen hun merk zo goed mogelijk op Google krijgen. Ja, dit wie alweer de Bient. Voor nou, heb je nog opmerkingen of tips? Mail dan even naar bient@omroepfriesland.nl of ga naar facebook.com/omroepbient. Ja, en dan ben wij morgen weer. Arjen zit je dan nog en nog een verder.